Liz? Liefste dagboek, het geluk laat mij eindelijk toe. Mijn geluk kan niet meer stuk. Sinds vorige week voel ik mij zo gelukkig bij Levi. Ik heb er al over geschreven in het verleden. Mijn geluk kan haast echt niet op. Ja, kom maar. Morgen. In uw agenda. In uw agenda voor vandaag. Hoe kan het toch dat mijn vriendinnen mij in de steek laten omdat ik een vriendje heb die hen niet aanstaat? Moeten ze niet blij zijn voor mij? Hoe kan het toch dat ik me zo heb vergist in de mensen die ik vrienden noem? Alles lijkt naar Berghelft te gaan. Hoe moet ik verder? Ik heb knalende ruzie met mijn ouders. Ik weet zeker dat ik daar ook niet naar welkom ben. Dat vermasselt ons aan plan. Dan roep ze aan en erklaar ik
weet toch dat je altijd een plaats kan vinden bij mij. Ja. Ik zal je onderdak geven, eten, drinken, alles wat je nodig hebt. Dus vertrek je door. Ja, denk dat het spijt niet wordt. Ik zal zorgen dat hij beter wordt. Wacht even. We hebben geld nodig, Claudia. Oftewel zoek je werk, oftewel belanden in een goot. Het is uw keuze. Maar ik heb toch gezegd dat ik bijna werk heb? Morgen heb je er genoeg geld in je handen, geloof me maar. Wat voor werk? Heb je helemaal niks over maar gezegd? Maar je zult wel zien, ik zeg het u nu toch. Geloof me maar. Oké, het is al goed. Hallo? Nee, ga maar al. Oké. Wat is dat? Geld. Oh ja. Yeah. What the fuck? Wat zit je bezig? Wat voor hoe zit jij? Dus daar komt dat geld vandaan. Ik wil er niet meer in mijn huis. Roll het af. Niks meer heroïne voor u. Ik geef u niks meer. Ik geef u onderdak, ik geef u eten en jij komt hier patsen met andere kerels. Nee, buiten. Huh? Nee, Levi. Buiten, pak je geld maar mee. God, hoe ben ik hier geraakt? Ik heb alles verloren dat me dierbaar was. Waar moet ik nu heen? Ik ben iedereen kwijt. Mijn vrienden, mijn school, mijn ouders. Ik weet zelfs niet meer waar ze wonen. Iedereen laat me toch in de steek. De enige liefde die ik nu nog krijg, is de liefde van alcohol en drugs. Is dat niet zielig? Vroeger, voor Levi hier was ik nog zo tegen drugs en alcohol. Kijk wat er van mij geworden is.
Maar ja, mijn leven is toch niks meer waard. Ik kan maar beter gaan. Niemand zal merken dat ik dood ben. Hier in de buurt is een brug. En hier kortbij een bijna dood hart. Ik ga ze samenbrengen. Ik wil deze gruwelijke wereld nooit meer zien. Ik vertrek. Voor altijd. Deze keer meen ik het. Dag, dagboek. Je hebt me veel steun gegeven. En nu? Dat meisje heeft gewoon zelfmoord gepleegd. Wie weet hoe lang de boek hier al ligt. Toch niet zo lang, ik kan het stoppen. Ik ben drie keer nog kei van het alcohol. Never mentions the word addiction in certain company. Yes, she'll tell you she's an orphan after you meet her family.